Vanavond wil ik praten over de weg met de minste weerstand. Dat is een gezegde die men vaker heeft gehoord. En dat is de weg met de minste weerstand. Soms moet je een beslissing maken. Maar soms de beslissing die je moet maken is, dan kiest men meestal de weg waarmee de minste weerstand tegenkomt. Met andere woorden. Laat ik een paar voorbeelden geven vanavond. Bijvoorbeeld stelen. Vele mensen maken geen geld. Of ze verdienen geld, maar ze verdienen niet goed genoeg. Maar sommigen gaan op het pad van stelen. Ze kiezen het weg met de minste weerstand. In plaats dat ze zeggen, oké, ik ga 2, 3, 4, 5 jobs nemen. Ik zeg niet dat je zoveel moet gaan doen. Maar wat doen ze? Ze kiezen het weg met de minste weerstand. En er zijn zoveel mensen die beland zijn in de gevangenis. En als je ze vraagt, rovers, jonge kerels, als je ze een vraag stelt, maar waarom heb je gekozen om iemand te beroven? Dan zullen ze je zeggen, wel, ik had geen geld dat moment en ik wilde eten. Dus dan hebben ze de weg gekozen met de minste weerstand. En dat is kiezen voor de makkelijkste optie. Wanneer werken ook een makkelijke optie is, maar alleen is het een beetje langer. Maar we zien mensen van vandaag kiezen voor de weg met de minste weerstand. Niet alleen dat, een man, meestal als zijn vrouw hem geen aandacht geeft, dan kiest hij meestal ook voor de weg met de minste weerstand. En dat is, sommige mannen kiezen de weg met de minste weerstand door uit te lopen voor hun vrouw. Dat is ook een manier van de weg kiezen. Van met de weg met de minste weerstand. En wij zien heel veel relaties gaan kapot. Omdat de man de weg met de minste weerstand kiest. Oh, mijn vrouw geeft me niet die aandacht. Dus ik kies voor een andere vrouw. Buiten mijn vrouw om. Sommige vrouwen, hun mannen geven ze geen aandacht. En sommige vrouwen kiezen ook voor de weg met de minste weerstand. Om te zeggen, wel, mijn man komt niet vroeg thuis. Mijn man is de hele dag buiten. Dus ik krijg geen genoeg aandacht. Dus ik kies voor de weg met de minste weerstand. Maar dat moet niet zo gebeuren. Dat is niet een goed iets. Kijk, soms moet iedereen wil het makkelijk hebben in het leven. En dat is te begrijpen. Maar de weg kiezen met de minste weerstand kan soms gevaar oplopen. Of je kan gevaar oplopen. En daarom moeten we voorzichtig zijn. Als kinderen God. Om te kiezen met de weg met de minste weerstand. Dat is voor de makkelijkste optie. Om niet de uitdagingen aan te gaan. Daarvoor moeten wij gaan waken en ons gaan beschermen. Laten we lezen uit Exodus, hoofdstuk 32. Dan zullen we kijken naar een paar dingen vanavond. Waarom mensen kiezen voor de weg met de minste weerstand. De Bijbel zegt ons in vers nummer 1. Toen het volk zag dat Mozes stoefde van de berg af te dalen, verzamelde het zich rondom Aaron en zeide tot hem, welaan, maak ons goden die voor ons uitgaan. Want deze Mozes, die man die ons uit het land Egypte heeft gevoerd, wij weten niet wat er van hem geworden is. En Aaron zeide tot hen, rukt de gouden ringen af, die in de oren van uw vrouwen, uw zonen en uw dochters zijn, en breng ze mij. En toen rukte het gehele volk zich de gouden ringen, die in hun oren waren, af, en zij brachten ze aan Aaron. En hij nam ze van hen aan, gaf er een vorm aan met een stift, en maakte er een gegoten kalf van. En zij zeiden, dit is uw God, Israël, die u uit het land Egypte heeft gevoerd. En de Bijbel zegt ons, toen Aaron dat zag, bouwde hij daarvoor een altaar en riep uit, morgen is er een feest voor de Heer. En de volgende dag vroeg offerden zij brandoffers en brachten vredeoffers. En het volk zette zich neer om te eten en te drinken.
En daarna stonden zij op om vreugde te bedrijven. En de Heere sprak tot Mozes, ga daar af, want uw volk, dat gij uit het land Egypte hebt gevoerd, heeft het verdorven. Wij zien hier dat de Israëlieten, ze zagen Mozes een tijdje niet. Mozes is op de gebergte gaan bidden. God heeft hem opgeroepen. God heeft gezegd dat kijk, kom en laten we praten. En in de afwezigheid van Mozes, ze zagen Mozes niet. Men zegt wanneer de kat van huis is, wat? Dansen wat? De muizen. En de muizen, kat was niet thuis. Muizen waren begonnen. Er is te veel kaas om te eten. En de Bijbel zegt ons. En ze kwamen tot Aaron. Ze hebben gekozen voor de weg met de minste weerstand. Ze hadden geen geduld. Ze hadden niet het moed om te zeggen, kijk, we gaan wachten. En we gaan ons vertrouwen stellen op de Heer. U moet één ding begrijpen. God heeft Mozes de 10 geboden al gegeven. Dus ze hadden de 10 geboden al bij zich. En de eerste gebod was, u zult geen andere goden hebben dan mij alleen. En ze hadden dat voor zich, maar toch hebben ze gekozen voor de weg met de minste weerstand. En ze kwamen tot Aaron. En ze zeiden tot Aaron, wij weten niet wat is gebeurd met Mozes, maar maak ons een God, dat wij hem zullen dienen. En de Bijbel zegt ons, Aaron was al lang blij. Zie je, als je kiest voor de weg met de minste weerstand, kan je jezelf in problemen zetten. En de Bijbel zegt ons, en ze hebben gekozen voor een weg met de minste weerstand. Wat hebben ze gedaan? In plaats dat ze hebben gekozen om voor de Heer te dienen en hem trouw te zijn, zegt de Bijbel ons, ze hebben gekozen om een andere God te dienen. Het is makkelijk, ze kunnen hem zien. De Bijbel zegt ons, Aaron heeft het gouden kalf eerst gemaakt. Dan pas heeft hij offers, een offerande. Hij heeft de Bijbel zegt dan, en toen Aaron zag, bouwde hij daarvoor een altaar ook. Zie je hoe hij zijn gedachten fout, hoe hij in zijn gedachten fout zat? De Bijbel zegt ons, hij heeft gekozen voor de weg met de minste weerstand. En de Bijbel zegt ons, en de Heere zag dat. En de Heere was boos. En de Heere zeide tot Mozes, kijk, uw volk die gij uit het land Egypte hebt gevoerd, heeft het verdorven. Zie je? Laten we doorlezen. De Bijbel zegt ons, in vers nummer 8, zij hebben zich gehaast om af te wijken van de weg die ik hun geboden had. En zij hebben zich een gegoten kalf gemaakt, waarvoor zij zich hebben nedergebogen en waaraan zij geofferd hebben, terwijl zij zeiden, dit is uw God, Israël, die u uit het land Egypte heeft gevoerd. Vervolgens zeide de Heer tot Mozes, ik heb dit volk gezien en zie, het is een hardnekkig volk. Nu dan, laat mij begaan dat mijn toorn tegen hen ontbrandde en ik hen vernietigde, maar u zal ik tot een groot volk maken. God was boos tegen ze. God heeft gezegd, ik ga ze vernietigen. Ik ga ze allemaal doodmaken, met andere woorden. God was boos tegen ze, omdat ze de weg hebben gekozen met de minste weerstand. Om door niet voor de Heer te kiezen. Kijk, soms om de Heer te dienen is niet altijd makkelijk. Soms ga je tegenslagen krijgen op je weg. Soms zullen er dingen gebeuren in je leven die je zal ontmoedigen. Dingen zal in je leven gebeuren die niet goed zijn. Maar waarvoor kiest u? In plaats dat u kiest om de Heer te dienen, zien wij dat ze hebben gekozen om de weg met de minste weerstand te kiezen. En dat is om een ander God te hebben in hun leven. En dat is niet goed. Jezus heeft gezegd over de brede weg en de smalle weg. Jezus heeft gezegd, op de smalle weg zal er een paar mensen zijn. Die zullen op de smalle weg zijn. Als de weg is smal, is een beetje forcerend. Het is in onze taal lijkt het op een kleine bakabini. Maar dat is het weg die leidt tot het eeuwige leven. Maar mensen houden niet van forcerend lopen, toch? Men wil, vrij lopen. Men wil niet echt, zich gaan aanpassen op een smalle weg. Maar de Bijbel zegt dan, dat is de weg dat ons leidt tot eeuwig leven. Maar de brede weg, zegt Jezus,
Dat is de weg waar er velen zullen zijn. Maar dat is de weg ook die leidt tot verdoemenis. Tot eeuwig verdoemenis, zegt de Bijbel ons. Vernietiging. Dat is een weg waar je geen mensen zult ontmoeten die zal zeggen, hey, weet je, je moet je leven geven aan de Heer. Of je moet je aanpassen aan de standaarden van de Heer. Nee, is een weg met de minste weerstand. Daar zullen mensen geen weerstand bieden. Oh, je wil drinken, je mag drinken. Je wil 10 vrouwen hebben, je mag 10 vrouwen hebben. Je wil 10 mannen hebben, je mag ook 10 mannen hebben. Weet je? Je wil iemand bestelen, dan mag je bestelen. Ga maar, zodat je mij niet besteelt. Zie je? Dat is de weg met de minste weerstand. En er zijn zoveel mensen die kiezen voor de weg met de minste weerstand. En daarom willen vele mensen de Heer niet dienen. Daarom willen vele mensen hun leven niet geven aan de Heer. Omdat ze de weg kiezen met de minste weerstand. En de Bijbel zegt ons, God wil dat niet hebben. God wil dat niet hebben. En daarom zegt de Bijbel ons, wij moeten niet kiezen voor de weg met de minste weerstand. Het is niet altijd makkelijk om de Heer te dienen, maar wij moeten niet kiezen voor de weg met de minste weerstand. De Bijbel zegt ons in 1 Samuel, hoofdstuk 17, voordat we naar de aantal Bijbelteksten gaan, en 1 Samuel hoofdstuk 18, we zullen niet daar gaan. De Bijbel zegt ons, toen Goliath de Israëlieten uitdaagde om met hem te vechten, wat hebben de Israëlieten gedaan? In plaats dat ze ervoor hebben gekozen om tegen Goliath te vechten, toen Goliath ze uitdaagde, zegt de Bijbel ons. Ze hebben gekozen voor de weg met de minste weerstand. Toen ze Goliath zagen, renden zij allemaal in hun tent. Ze waren daar gaan schuilen. De mango kibri, de mango dok, zegt de Bijbel ons. Ze kiezen voor de weg met de minste weerstand. En zo zijn er problemen in ons leven. Soms kiezen wij voor de weg met de minste weerstand. En dat is niet wat God wil hebben in ons leven. Niet alleen dat, de Bijbel zegt ons, een dagje kwam David en hij zeide, en hij hoorde Goliath de Israëlieten uitdagen. En de Bijbel zegt ons, en hij verzegt, ik ga tegen hem vechten. En hij vocht tegen Goliath, zegt de Bijbel, en hij heeft Goliath verslaan en gedood. En de Bijbel zegt ons, een dagje kwam David thuis en begon de vrouwen te zingen. En de vrouwen waren begonnen met het zingen. Wel, Saul heeft een paar duizend mensen gedood, maar David heeft 10.000 mensen gedood. En wat is gaan gebeuren? Saul is gaan kiezen voor de weg met de minste weerstand. Door te werken aan dat hij in zijn koninkrijk, zegt de Bijbel, hij heeft gekozen voor de weg met de minste weerstand. Wat heeft hij gedaan? De Bijbel zegt ons, een dagje was David daar en hij heeft de weg met de minste weerstand gezocht. En dat is om David dood te maken, te vernietigen. En dat zijn mensen. Ze kiezen altijd de weg met de minste weerstand. En dat is niet wat God wil voor ons leven. Soms is het makkelijk. Weet je, we money dit mix snel. Of, weet je, er is dit of er is dat. Maar kiezen voor de weg met de minste weerstand is niet goed. Laten we kijken. Hoe kiezen mensen de weg met de minste weerstand? Wanneer, nummer 1, wanneer we een keuze moeten maken. Wanneer we een keuze moeten maken in ons leven, dan kiest men altijd voor de weg met de minste weerstand. Laten we lezen uit Lucas hoofdstuk 9. Dat is nummer 1. Hoe kiest men voor de weg met de minste weerstand? De eerste ding is, mensen kiezen. Als we moeten kiezen. Weet je, als je moet uitkiezen, is altijd een probleem voor de mensheid geworden. Mensen, wanneer ze moeten kiezen. Als je moet kiezen tussen Jezus en de wereld, velen zullen kiezen voor de wereld. En dat is niet wat God wil hebben voor ons. Lucas hoofdstuk 9 en vers nummer 22 zegt de Bijbel ons. Lucas hoofdstuk 9 en vers nummer 22.
Zegt de Bijbel ons hier. En de Bijbel zegt ons hier, in het verhaal. En hij zeide, de Zoon des Mensen moet veel lijden en verworpen door de oudsten en overpriesten, schriftgeleerden en gedood worden, zegt de Bijbel. En ten derde dagen worden opgewekt. En hij verzegt in vers nummer 23, en hij zeide tot allen, indien iemand achter mij wil komen, die verloochenen zichzelf en nemen dagelijks zijn kruis op en volgen mij. Want ieder die zijn leven zal behouden, die zal het verliezen. Maar ieder die zijn leven verloren heeft om mijnentwil, die zal het behouden. Dus Jezus zegt, als je alles verloochent en mij achtervolgt of aanneemt, mij tot uw weg maakt in uw leven, dan zegt Jezus, je zal je leven krijgen. Maar hij zegt, maar als je hem verlaat, je hem verloochent voor de wereld, dan zal je je ziel verliezen. En dat is waarvoor mensen van vandaag kiezen. Als we moeten kiezen, kiezen we meestal de weg met de minste weerstand. Kijk, als je voor de wereld moet leven, het kost je niks. De wereld gaat jou nooit zeggen, hey, wat je doet is verkeerd. Maar Jezus zegt, als je mij volgt, moet je jezelf verloochenen. Dingen verloochenen in je leven. Verloochenen is deny. En neem dagelijks zijn kruis op en volg mij. Want ieder die zijn leven zal behouden, die zal het verliezen. Maar ieder die zijn leven verloren heeft om mijnentwil, die zal het behouden. Zo wij zien hier vanavond dat als men moet kiezen, zegt Jezus, wanneer we keuze moeten maken in ons leven, meestal kiest men de weg met de minste weerstand. Vooral kinderen Gods. Maar de Bijbel zegt ons, Jezus zegt hier, maar als je kiest voor de weg met de minste weerstand, en dat is om mij niet te dienen, om mij niet te volgen, om mij niet tot uw God te maken, dan zal dan zal je ziel, zal zijn leven niet behouden, zal het verloren, zegt de Bijbel. Dus wij zien, mensen wanneer het uitkomt voor het kiezen, kiezen ze altijd de weg met de minste weerstand. Dat is ook gebeurd in het leven van Lot. Lot moest kiezen tussen hem en Abraham. Maar wat heeft hij gedaan? Hij heeft gekozen om zijn gezin te nemen in Sodom en Gomorra, zegt de Bijbel. En vroeg of laat was Lot in problemen. Hij kon zijn gezin niet meer redden. En dat is niet goed. Hij heeft de weg gekozen met de minste weerstand. In plaats dat hij terug is gegaan naar zijn oom en heeft gezegd, wel oom Abraham, we hebben het niet goed. Er is problemen, maar laten we het goed maken. Maar hij heeft gekozen voor de weg met de minste weerstand. En dat is niet goed. Tweede ding. Wanneer kiest men voor de weg met de minste weerstand? De tweede aspect is kritiek. Vele mensen houden niet van kritiek. Kritiek is goed. We hebben de oppositie en we hebben de coalitie. De oppositie heeft altijd kritiek. Dat is wat we hebben gezien. Als die man de regering iets goeds doet of niet goed doet, hebben ze altijd kritiek. Daarom worden ze oppositie genoemd. Daarom hebben ze die benaming gekregen. Oppositie. Dus, ik moet kritiek leveren. Dus al geeft president Bouterse, broeder Brown, een pakket, toch leveren ze kritiek. Ja, maar je moet geen, die man geeft pakket. Als hij niet geeft, dan zullen ze ook toch kritiek leveren. Dat is hoe men is. Mensen, kritiek geven is goed, maar je moet kritiek geven in een positieve zin. Maar wat gebeurt er? Vele mensen houden niet van kritiek. En dan kiezen ze de weg met de minste weerstand. Laten we lezen snel uit het verhaal van Mattheüs, hoofdstuk 14. Een dagje, zegt de Bijbel, heeft Herodes zijn broervrouw gezien. Weet je, de Bijbel zegt je hoe die dingen zijn. De Bijbel is een boek van geschiedenis. Hij schuilt niks. Hij wijst je de waarheid. En
Zijn broervrouw was zo mooi. En hij dacht tegen zichzelf, wel, ik moet deze vrouw hebben. Dat is wat hij heeft gedaan. Dus hij nam zijn broervrouw. Hij heeft niet gekozen om een andere vrouw te kiezen. Want dat gaat moeilijk zijn, toch? Want je gaat, weet je, een paar mooie dingen moeten zeggen. Weet je gaat bloemen moeten kopen. Je gaat in je zak moeten gaan. Weet je gaat moeten trouwen. En weet je, al die dingen. Dus hij heeft gekozen de weg met de minste weerstand, broeder Brown. Dus hij is verliefd geraakt op zijn broervrouw. En die broervrouw is ook verliefd geraakt op Herodes. En ze zijn samengekomen. Maar Johannes de Doper, weet je, hij is ook op dagen gekomen, die kleine man. Met een schaapsklederen, zegt de Bijbel. Hij was niet rijk. En hij kwam en hij zei dat tot Herodes. Als hij doen een boem. Je vrouw moet. Je maakt ik je vrouw. Een vrouw vibrada. Dat man wraakte. Dat man had die bron. Dus wat heeft hij gedaan? Hij hield niet van kritiek. Dus wat heeft hij gedaan? Hij heeft Johannes genomen en hij heeft hem in de gevangenis gegooid. Dat is wat de Bijbel ons zegt. Want dat kon je klets toen ze weg met de minste weerstand. Hij heeft hem gezet in de gevangenis. Dat is wat de Bijbel ons zegt. En Herodias, zijn broervrouw, is nu verliefd geraakt. Want kan hij abraden op bij Abmoni. Daarom maakt ik Herodes. Want ze willen zo graag een koningin zijn. Dus als maar John pot ik takkie toe. En zegt de Bijbel ons. Zij heeft ook gekozen voor de weg met de minste weerstand. En dacht je, was Herodes bezig te drinken. Maar bij de een sopilal. Maar bij Yama sopi broeder Brown. Maar bij hij. Amang benakwan two short palm. En zegt de Bijbel ons. Hij heeft zijn dochter geroepen. En hij heeft gezegd, dans voor mij. En voor al mijn vrienden hier. Maar moeder Herodes heeft gezegd, zijn ex-vrouw van zijn broer, heeft gezegd, wel, wanneer je gaat dansen, moet je vader tegen mij hier, allemaal beloof. Weet je, sommige mannen houden van belofte. Als je iets wil hebben, krijg je het meestal wanneer papa dronken is. Dan ga je geld krijgen, ga je snoep krijgen. Dan ga je, weet je, sommige mannen. Je moet het goed checken. Tegen mij hier, wanneer hij niet, weet je, wanneer hij niet dronken is. Dat zuster Shirley, dat amang. Nou, wanneer dit je niks. Ga jullie weg, man. Jullie zeuren op mijn hoofd. Maar wanneer papa, weet je, als sopie gooi naar mijn ede, dan wil hij alles geven. En dan kan je ook alles krijgen. Je kan zelf het huis op je naam krijgen als je wil. En de Bijbel zegt ons. Ze heeft hem er gezegd, kijk, papa gaat je vragen wat je wil. Dan moet je vragen voor het hoofd van Johannes de Doper. Waarom wil ze zo graag het hoofd van Johannes de Doper? Omdat ze niet tegen kritiek kon. Heeft ze gekozen voor de weg met de minste weerstand. En zo zijn er vele mensen van vandaag die niet kiezen voor de weg met de minste weerstand. Er is een show op tv, American Idol. Velen van jullie hebben gehoord over dat programma. Wie heeft niet gehoord over dit programma? Iedereen hier kijkt naar tv. Het is ook te volgen op YouTube. En er is een heer daar, Simon Cowell. Vele mensen houden niet van die man. Maar die man is iemand, hij gaat jou zeggen wat hij over jou denkt en je talent. Vele mensen kunnen dat niet begrijpen. Dus wat doen ze? In plaats dat ze accepteren, kiezen ze voor de weg met de minste weerstand. Ze gaan uitschelden, ze gaan die man dingen zeggen. Dat is kiezen voor de weg met de minste weerstand. Ze houden niet van kritiek. En de Bijbel zegt ons, Herodes en Herodes
Herodes hield niet van kritiek. Wat hebben ze gedaan? Ze hebben Johannes de Doper laten onthoofden. Wat een gedrag. En er zijn zoveel mensen van vandaag die niet houden van kritiek. Soms zeg je tegen die vrouw wel, je hebt niet lekker gekookt. Ze houden niet van kritiek. Oh, dan ga ik niet meer voor je koken. Kook zelf. Dan komt broeder Brown thuis. Hij is 9 uur van het werk gekomen. Hij heeft honger, maar dan moet hij een ei gaan bakken. Bakken want toen ik zie. En kan ik zie schrijf naar die nou zo. We moeten laten zien. Of die man, oh je doet niks in dat huis. Maar die man houdt niet van kritiek. En dat is niet goed. We moeten leren leven. Kritiek is goed. Opbouwen kritiek. Dat is wat wij moeten geven. Als iemand je iets zegt, verbeter jezelf. Ga niet tegen die man of die vrouw zeggen, oh ja, wie ben jij? Dus ik ga, weet je, het is niet goed. Weet je, gisteren sprak ik met iemand. Man is een rijke man. Maar die man is iemand. Hij zegt jou wat je moet zeggen. Hij geeft je kritiek, maar in een positieve zin. Maar sommige mensen worden boos. En ze willen niks van God horen of niks van mensen horen. En soms ontsluit je jezelf. En je gaat eenzaam zijn. Dat is het weg met de minste weerstand. Vanavond wil ik u laten zien. Laten we niet zijn als Herodes en Herodias. Laten we niet zijn als Lot wanneer we moeten kiezen. Kiezen we voor de weg met de minste weerstand. Laten we de Heer dienen. Ongeacht kritiek of geen kritiek. We blijven trouw zijn aan de Heer. En we blijven Hem dienen. Soms zegt de Heer tegen ons, uw gedrag is niet goed. Verander uw gedrag. Zeg niet tegen de Heer, wel ik wil niks te maken hebben met jou. Gelovigen, laat het niet zo gebeuren. Laten we de Heer dienen. Met al ons hart, onze kracht, met alles en nog met alles. Kies niet de weg vanavond met de minste weerstand. We hebben niet veel minuten meer. Maar kies niet de weg met de minste weerstand. Laat God zijn doel hebben in je leven. Laat hem verheerlijk worden in je leven. Laat zijn naam worden geheiligd in je leven. Laat zijn wil geschieden in je leven. Word niet boos op de Heer, omdat Hij soms dingen toelaat in je leven. Dat je zegt, nee, ik ga de Heer niet meer dienen, dus ik kies voor de weg met de minste weerstand. Vele keren heb ik het al gezegd. Er zijn mensen in de kerk die niet meer in de kerk zijn. Niet omdat de Heer niet goed is geweest voor ze. En niet omdat de Heer is veranderd, nee. Maar ze hebben gekozen voor de weg met de minste weerstand. En dat is niet wat God wil hebben in onze leven.